Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Bij mij in de studio zijn vanavond twee hele bijzondere gasten. Mijn naam is Reeksta de Bode en ik heet van harte welkom mijn dochter Mare Vrielink en haar vriendin Beate Kunst. Mare, vertel eens even, hoe heb jij Beate leren kennen? Voornamelijk denk ik door paardrijden. Want Beate en ik gingen op paard. Ja, Beate ging op paard rijden en toen kwam ik haar op stal tegen. En toen zijn we gaan praten en toen gingen we ook vaker afspreken. En toen kwam ik erachter dat zij hobbyhorsing deed. En nu doen we het al bijna 3 jaar. Ze doet het iets langer dan mij. Dus ja. Dus je hebt echte paarden, dus jullie kennen eigenlijk elkaar van stal, van de echte paarden, Ja. van echt paardrijles zeg maar. Mhm. En toen ontdekte je dat er nog iets anders was wat je met paarden kon doen en dat was hobbyhorsing. Ja, nou ja, ik kwam er eigenlijk achter door Beate. Want ja, zij deed dat en toen leek dat mij ook wel leuk. En toen ze deed het eerst ook niet echt heel professioneel. En nu doen we het ook wel echt voor wedstrijden ook en zo. Mm-hmm. Want wat is hobbyhorsing eigenlijk? Nou, je gaat met een paard, hoofd, nek op een stok. Ja. Ga je dan eigenlijk springen of dressuur doen. Mm-hmm. Over hindernissen of gewoon dressuur met sierlijke bewegingen en zo. Maar je moet hem ook op een bepaalde manier vasthouden. Oké, en daar zijn wel regels voor dan? Ja. Oké. Bijvoorbeeld, je moet bij springen mag je alleen maar in galop. Moet je in galop, anders dan ben je niet goed. En ze beoordelen soms op tijd, dan moet je gewoon heel snel. Maar soms ook op sier en soms ook op allebei. Oké, dankjewel. Beate, voor jou was het de eerste schooldag vandaag op het swingcollege, klopt dat? Ja. Hoe was het? Ja, het was wel leuk, maar ik vond het ook weer een beetje saai. Een beetje saai? Ja, want iedereen die was al om 2:55 uit, maar wij moesten nog 20 minuten wachten. Omdat onze mentor die ging nog 20 minuten lang alle klassenlokalen laten zien voor woensdag. Oké. Dus iedereen stond te wachten voor 20 minuten op mij. Oh, nou, Ja, zo gaat dat soms. Ja, dan moet je even geduld hebben. Ja. Ben je daar goed in, geduldig zijn? Nee. Totaal niet? Kan Nee. niet. Oh, nee. Hoe merk je dat? Nou, gewoon, ik heb veel te veel energie. Ja? En ik ben gewoon heel druk en het is vooral mijn puberteit. Oh, zou je En dat weet denken? Maren ook heel goed. Ja, Oh, de puberteit, zou je Ja, denken? Of heel zou het erg. ook een beetje gewoon zijn omdat je gewoon Beate bent? En, Ja, dat weet ik. Oh. Allebei. Dat Oké. is gewoon Maar luister alles. eens, als je nou heel veel energie hebt, hè? Kun je dat dan een beetje kwijt in dat hobbyhorsen? Nou, vooral raak ik gewoon daarna vermoeid. Oké, En ja, het is wel ook gewoon wel leuk om te doen met hobbyhorsen. oké, En mijn energie, dat komt vooral uit bij Maren. oké. Ja. Omdat zij ook heel veel energie heeft. En dat is versterkt elkaar dan een beetje? Ja. Oké, dus misschien maar goed dat jullie niet allebei in dezelfde klas zitten dan. Nou, dat is eigenlijk wel jammer. ja, maar ik ben wel een jaar ouder dan haar. Ja, dat weet ik. Dat is wel jammer. Maar misschien Ja. voor de docenten wel beter dat jullie niet in dezelfde klas zitten. Misschien wel. Dat zou Misschien zo wel. kunnen. Oké. Maar Even over dat hobbyhorse, hè? Want Ja. jullie, vertel eens even Beate, want jullie hebben afgelopen zaterdag een wedstrijd gehad. Ja. Hoe gaat dat dan op zo'n wedstrijd? Vertel eens even, moet je dan van tevoren ergens inschrijven of aanmelden? Nou, aanmelden doe je gewoon bijvoorbeeld op een website of zo. 1 of 2 maanden daarvoor of zo. Ik weet dat ook niet zo goed, maar dan meld je daar aan. En dan de dag, dan kom je daar. En dan ongeveer een uur later begint de eerste ronde. En dan Ja. moet je ook eenmaal dan gaan. Oké, Maar- en wat doe je dan? Wat moet ik me dan daarbij voorstellen? Nou, ik doe vooral springen. Ik heb nog nooit dressuur gedaan op een wedstrijd, want Oh. ik kan dat niet. Oké, nog niet? Nee, Misschien? ik kan dat gewoon niet goed. Oké, Dat is niet mijn passie. Dus kan het springen, beter dan mij. Dat weet ik. oké. Maar springen vind je het leukst? Ja, Oké, en dan ga je zeg maar van laag naar hoog? vooral meestal begin ik bij 60, ga ik dan hoger. Wat is het allerhoogste wat je tot nu toe hebt gesprongen? 1,15. 1,15. Ja, En ik dus dan ga je 1,10 wel meter. proberen om dat record te verbeteren? ik heb hem nog nooit verbroken, maar oké, dat wil ik wel proberen. Oké, maar je groeit natuurlijk ook, hè? Dat weet ik. Dus je benen worden langer. Ja. Nou, vooral Dus mijn dat zou een dingetje kunnen zijn. Oké. Mijn voeten Laten we doen heel ook even naar een filmpje kijken waarin jullie meedoen aan een hobbyhorsewedstrijd. Ja. Ja. Kijk maar even mee. 3, 2, 1.
Oh ja. Is dat ook? Je hebt er een, je kent hem niet eens. Wat de fuck? Maar nee, maar ik had zo'n andere in mijn hoofd. Ik had zo in mijn kleine bruine vliegjes. Een beetje plek voor mijn mond, dus dat je zo net is. Oké, nou, dat is fantastisch. Zagen jullie hoe hoog jullie sprongen in dat filmpje? Ja? Ja. Oké, en wat is nou het allermoeilijkste op zo'n wedstrijd, Mare? Nou, het allermoeilijkste is dat er vaak mensen zijn die beter zijn dan jij. En je wil eigenlijk wel gewoon voor nummer 1 gaan. Maar het is ook wel, je ligt er. Je hebt verschillende categorieën. Want je hebt hoog springen, dat is van laag naar hoog. En daar hebben we bij 2 wedstrijden geleden, heeft zij toen 1,15 meter en ik 1,10 meter gesprongen. Dat is 1 wedstrijd geleden. Nee, Maakt ja. niet uit. Wedstrijd. nou, Doet er niet toe. maakt niet uit. Ja. Maar ja, maar soms gaat het ook niet allemaal helemaal goed. Want we hebben ook een filmpje dat ik echt keihard val. Oh, zullen we daar even naar kijken? Ja. Ja. Oké. Oh, kom op, je kan het. Ja, lekker, go. Nee, ga door. Je kan dit. Nee, gewoon door. Ja, en eens even voor de moeders onder ons. Als je dochters dus gaan hobbyhorsen, dat scheelt soms ook wel, of kost eigenlijk ook wel een paar kleren. Kunnen jullie daar iets over zeggen? Ja, nou wat wij meestal dragen is sportkleding van Nike. Een topje Ja. en een broekje, zeg maar. Ja. daarvan. Ja, die leent zij dan van mij. Ja. Maar ik kan me ook nog wel herinneren dat toen je nog niet echt sportkleren had voor het hobbyhorsen, dat je dan ging oefenen. En dan had je wel net een nieuwe broek. En wat gebeurde dan met die broek? Ik ging springen met mijn nieuwe legging van €80 of zo. Ja, leuk. En toen sprong ik alleen ik had mijn hindernis verkeerd neergezet. Want iets met schroeven, dus je hebt zo'n schroef. Ja. En dan moet je eigenlijk ook zo'n schroeven, maar ik had ze allebei zo. En toen sprong ik via die kant. En toen ging de balk zo door mijn broek heen in mijn been. Ja. En toen had ik een wond. Ja, Maar en het was de niet broek- heel nou, erg. De broek was stuk, maar dat was niet zo erg. Maar je had je ook zeer gedaan, hè? Ja, maar Dus wat het heb je viel op zich daarvan wel mee. geleerd? Ja, gewoon mijn hindernis anders neerzetten. Maar Beate heeft ook betere hindernissen dan wij. Want Ja, ik heb vertel eens, want die heb ik ook wel eens Ik heb voorbij ze zien zelf komen. gemaakt. En Ja. Beate heeft ze gewoon Ja, gekocht. ik heb gewoon van Amazon heb ik zulke hondenhindernissen of zo. Ja, Die heb ik in het wit en blauw en nog hogere hindernissen. ja. In het geel, Gele. ja, die heb ik ook van Amazon. Oké. Of zo, ik weet het niet precies meer, maar ja. En dat zijn dan speciale hobbyhorse-hindernissen die je dan neer kan zetten om mee te oefenen, zeg maar. Ja. En wat is dan het voordeel van die hindernissen ten opzichte van de zelfgemaakte hindernissen? Of Ja. maakt dat niet zoveel uit? De Nou. gekochte hindernissen zijn iets veiliger Ja, en dan die de is gemaakte beter. hindernissen. Oh, Ja, En je Oké. kan ze nog anders doen en zo, of gewoon anders bouwen. Want Ja. ik heb zulke zwarte dingetjes waar je dan die Ja, dingen heel aan moet doen. handig. Ja. ja. dat is gewoon beter. Want bij haar kun je dan bijvoorbeeld een hele hoge, brede hindernis maken van Ja. een paar balkjes en zwarte dingetjes. En bij mij heb ik dan maar gewoon een hindernis. Zullen we even kijken naar een filmpje van jou, Beate, dat je met jouw hindernissen aan het trainen bent? Goed? Oké. Good job now. Yay! Ja, super. Ik zie het. Dus dat is een verschil met... dat zijn ook wel andere hindernissen dan de officiële wedstrijdhindernissen, of niet? Ja.
Oké. Nou, je hebt wel... Ja. Of is dat hetzelfde? Bij sommigen, bij een paar wedstrijden geleden of 1 wedstrijd of zo. Dus niet de vorige één wedstrijd, maar wedstrijd. 1 daarvoor. Mhm. Toen, daar hadden ze wel die hindernis die Beate ook had. Maar toen gingen we hoog springen met een paardenhindernis, maar dan met zo'n hindernis van een balk. Ja, Oké. 2 aan Van- elkaar. Met ja, zo'n 2 aan dingetje elkaar. of zo. Oh, Eh, was maar het moeilijker? nee, dat is juist makkelijker, want dan... Ja, Want je dan- wist niet per se hoe hoog de hindernis dan was. Ah, oké. Maar het was ook bij de vorige wedstrijd, die we dus zaterdag hadden, hadden ze andere hindernissen. Maar daar had ik mijn knie geschaafd aan een schroef, want die hadden Oh. ook schroeven. En je Dus zit het is ook naar de niet zijkant. helemaal, het is ook niet helemaal ongevaarlijk. Nee, Hey, en vertel maar- eens over de, ja. de eerste wedstrijd die jullie gedaan hebben. Ja, samen. Samen bedoel ik, Ja. ja. Dat was nog met een vriendin. Uh-huh. En dat was in België, De Haan of zo, dacht ik. Ja, En daar hadden we ook gedaan. dat was... Gesprongen. Ja, Maar er was een hele grote fout of zo. Want ik wou springen, maar er zijn van die kuilen in dat gras. Ja. Dus ik wou springen, maar ik kwam niet uit. Dus ik crash vol door die hindernis heen. Oh, nee. En het ging nog op tijd. Dus ik stond nog wel, maar ik vond het zo gênant. Het Ja. was zo Omdat je gênant. bijna viel, bedoel je? Nou, ook er waren zoveel mensen en dat zag er zo gênant uit. Ik heb die foto nog wel. Ja. Hoe En dat daar eruit staan wij, zag. en ik sta daar zo en je staat er zo. Oké, maar het is goed gekomen. Ja, het is wel En heb je ook maar- nog iets gewonnen? Nee, helaas niet. Oh, dat is maar er jammer. deden ook volwassenen mee en zo. Ja. Maar het was ook stom, want het was een heel raar parcours. En het was in zo'n weiland waar ook trekpaarden en zo lopen. Maar jullie hebben toch ook een keer een wedstrijd gedaan waarbij jullie wel in de prijzen waren gevallen? Ja, de 2 geleden. Nee, één Ja, wedstrijd. niet geleden. deze wedstrijd, maar daarvoor. Maar de daarvoor. Oh ja, en hoe was dat? Waar was dat ook alweer? In Zeeland, in Koude Kerk. Koude Koude Kerk, geloof ik. Kerken, ja. Oh ja, toen kwam oma nog kijken. Ja, en Oh toen, ja. en toen was ik tweede en derde gewonnen. En dan had ik die hobbyhorse, die voskleurige met het ornetje. Ja, die. Ja. Oh ja. Die had ik toen gewonnen. Dat was de hoofdprijs van de loterij. Die kun je winnen dan? Ja, Ja, bij daar hadden ze bij en Venice organiseerde Vinnie dat. Slobba. Ja, Venice. Shout out Slobba. naar you, if you're looking. Oké. Dus ja. Wat leuk. Hey, en die hobbyhorses die jullie hebben meegenomen, hebben jullie gekocht of hebben jullie zelf gemaakt? Of Deze heb ik zelf gemaakt. Dit is Ja? Remy en ik heb het hoofdstel ook zelf gemaakt. Ja? Dit is Chester. Deze heb ik bij de wedstrijd gekocht met het tuig en zo. Wauw. En die daar, Ja, die bruine, heb ik ook donkerbruine. gekocht. Die heb ik laten namaken. Ook Van Diablo, van Ah. Horse Ja. and Soul. Wie is Ook- Diablo? Diablo is een paard van Marieke Molenaar. Ja, onze Favo-pony. Ja. Waar we voor, Waar jullie op stal Ja. Ja. Oh, wat leuk. Die is ook door KT Viento gemaakt. En we zoals hebben ook deze. een Instagram-account en dat is Horse and Soul. Oh, en dan kunnen jullie, en dan laten jullie wel eens wat zien wat jullie Nee, allemaal... dat is van Marieke, van Oh, oké. dat de paard. eigenaar. De eigenaar van dat paard. Oké. Maar wij hebben ook een Instagram. Ja, mijn is KT Remy Hobbyhorsing. Oké. Daar Ja. laat ik dan ook mijn filmpjes en zo zien. Ja. En ja, En ik die heb, van... Oh. ja. En ik heb daar 236 volgers of zo, dacht Oh, wat ik. leuk. Ja. En mijn Instagram-account is Maren en Indy. En ik heb 47 volgers. Hey, je moet ergens beginnen. Hey, en je hebt er al 47. En wie is Indy? Indy is mijn paard. Heb je een eigen paard? Ja. Of is het eigenlijk je moeders paard? Mam, kap nou daar eens mee. Het is mijn paard. Het is ons paard, toch? Mijn paard. Oké. Helaas, Nou, van we delen jou. hem. Ja. We Je delen moeder hem. is Ja, het alleen geweest. eerst hadden we Ramselin, die is overleden. Ja, Alleen toen was Indy eigenlijk een soort van mij, want jij deed heel veel met Ramses. klopt. Dus eigenlijk hebben Indy en ik meer een band dan jij. En Indy. Ja, dan moeten we even weer een nieuwe balans vinden, toch? Ja, ik snap het helemaal. Oké. En al die spulletjes die jullie gebruiken om je hobbyhorses mee te maken. Ja. Is dat iets wat je ook zelf doet? Of kun je dat bestellen? Of, Nou, of dat knutsel je leer... dat in elkaar? Kijk, dat leer van Mag ik ook nog? Fiento, Ja? dat leer heeft het hoofdstijf Beate voor mij gemaakt, samen met de ornetjes. samen. Wauw. Jij hebt En- ook geholpen. En dit hoofdstel heeft Beate ook gemaakt. Ja. Ehm, Ik ben jouw hoofdstellenfan. Ja. Jij bent mijn hoofdstellenfan. En dat kun je dan ook zeg maar kopen als je Ja. naar zo'n wedstrijd Ja. gaat? Of... daar heeft ze dit gekocht. Ja, ik heb deze gekocht met de borsttuig. En die teugels die hadden we in zo'n goodiebag gekregen van 1 wedstrijd geleden. Ja. En er staan dan ook bijvoorbeeld mensen op bij die wedstrijden, zeg maar, die dan ook hun eigen paardenspulletjes verkopen van Ja, hobbyhorsing? nou ja, we Ja, hadden een gewoon. kraampje bij deze wedstrijd. Wij dachten dat we veel meer gingen verkopen. We Ja. hebben 2 hobbyhorses en nog een paar spullen. En dat Ja. was het. Nou ja. Dat is wel jammer. Ja. Ja. Maar we er gaan waren nu- ook mensen met heel veel betere spullen en Ja. zo.
Daar ja. heb ik ook deze van gekocht. Ja, prachtig. En ik heb deze even daarvan een andere gekocht. vraag. Want ik vind het superleuk dat je... Ik bedoel, ik hou natuurlijk zelf ook van paarden. En ik vind het ook helemaal leuk. Maar heb je wel eens meegemaakt dat er bijvoorbeeld mensen zijn die daar stomme opmerkingen over maken of zo? Ja, heel Ja, vaak. heel Bijvoorbeeld vaak. op het swingcollege, op school. En gewoon mensen die het raar vinden. En dan zeggen ze, daar is die hobbyhorse. Ja, jij was toch op tv? Ja, echt raar die hobbyhorse en dingen. Ja? Ja, Zeggen ze dat? en ook gewoon Oké. zeggen ze dat paardrijden geen sport is en zo. Oké. En dan gaan ze helemaal zo raar doen. En dan, ja, En wat doe je dan als iemand de onaardige opmerkingen over Nou, maakt? gewoon negeren. Ja, negeren. Ik heb namelijk ook al vaker, ook gewoon van de basisschool in groep 8 had ik daar ook best wel wat opmerkingen op gehad. Ja. Dat Is dat omdat mensen kinderachtig gewoon is. eigenlijk een beetje jaloers zijn? Of Hun dat je vinden gewoon- het Volgens gewoon mij, raar. als je nu zit te kijken, volgens mij ben je gewoon jaloers omdat jullie geen leuke hobby's hebben en dat je nu niet in de studio zit. Dat zou zomaar kunnen. Ja, en Toch? hun vinden het waarschijnlijk ook een beetje raar omdat wij op een stok rijden. Ja. Maar ja, Ja, wij vinden rijden dat ook- leuk, dus Maar ja, laat weet je, ons dat iedereen gewoon heeft doen. toch gewoon zijn eigen Ja. hobby's? En wij- Precies. Dan zeggen waarom kan je ook niet gewoon op een echtpaard rijden? Want de meesten doen het ook. Ja. Maar is sommige hartstikke mensen leuk. hebben niet de keuze, omdat sommige mensen hebben daar gewoon Geen geld geen voor. geld voor. En dat kun je ook gewoon zelf maken. Ja. Ja, dus je Ik kan heb deze eigenlijk, ook als ik het goed begrijp, kan je hobbyhorsing kan je zo duur Ja. en zo goedkoop maken als je wil. Want je kan ook heel veel zelf maken. Ja, maar En- dan moet je ook weer kopen. Bijvoorbeeld, je kan ook van Ja. je moeders oude kleren. Ja, dat heb Maar ik ook wel eens gedaan. Hè? Dat heb ik ook Ik al er gedaan. niet, Ja. zij wel. Ja, Heb je gewoon oude stofjes en ja dan... van mijn moeders trui had ik eens een keer een paard gemaakt. Ja, Van een sterrentrui. kei leuk. Ja, Maar, kan die- nog. maar nu hebben we veel betere Ja, paarden. Oké, en als je nou... hoe zou jullie volgende hobbyhorse eruit zien? Nou, ik wil gewoon... Ik krijg nog een pony. Hobbyhorse, ook van KT Viento. Die heb ik ook laten namaken. Die is denk Deze? ik bij... Ja, Nee, vee. Vee. Ook nog een pony ja. van Horse en Sol. Een wit is het toch? Ja, Ja. witte vliegenschimmel. En zij is ook echt mijn favo-pony. Alleen is ze verkocht, dus daarom heb ik ook laten namaken. Oh, dat is leuk. Ja. En ik ga, mijn volgende commission wordt Indie. Die ga ik ook van KT Viento ga ik die na laten maken door Vernies Slobben. Oh, spannend. Leuk. Ja. En is er nog iets wat je zou willen zeggen tegen andere hobbyhorse mensen die dit ook heel leuk vinden om te Nou, doen? ik zou je vooral niet laten aantrekken van de haters en gewoon doen wat je leuk vindt. Ja. En ik zou gewoon door blijven trainen en gewoon er plezier in houden. Ja, want dat is met een passie. Hè? Als je iets doet met passie en je hebt er gewoon heel veel lol en plezier aan, dan maakt het toch niet zo uit wat andere mensen daarvan vinden, toch? Nee, Oké. maar het is soms wel een beetje vervelend. Ja, maar ja, dat hoort ook bij het leven, toch? Er zijn Ja. altijd wel mensen die iets van je vinden en die het leuk vinden wat je doet, of die het juist niet leuk vinden wat je doet. Ja, Oké, als je het zelf maar leuk vindt, toch? ja. Oké. Nou, dames, ik ga jullie heel hartelijk bedanken voor jullie wijze lessen over hobbyhorsing. Ik heb er zelf in ieder geval weer een hoop van geleerd, want ik wist er eigenlijk, ondanks dat mijn eigen We hebben- dochter hobbyhorst, eigenlijk niet zo heel veel van af. Dus dank jullie wel voor al jullie uitgebreide verhalen over jullie trainingen en over de wedstrijden en over wat er nog allemaal te beleven is rondom hobbyhorsing. Is er nog iets wat je daarover kwijt wil? Wij willen nog iets zeggen. Ja? Als Vernies kijkt, wij zijn een dikke fan van jou. Ja. Wij houden van jouw paarden. Oh, dat Ja, is en leuk. we hopen dat we ooit een keer een wedstrijd met Ja. jou kunnen organiseren Oh, of dat zo. is leuk. Dat is leuk. Oké. Dus Nou, ja. Dan wens ik jullie allemaal een hele fijne dag. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Scheldemondig. En Beate en Maren, heel erg bedankt voor jullie komst naar de studio. Graag gedaan. En heel veel succes met hobbyhorsing. Ja, Dankjewel. dankjewel.